Goeiedag. Jovien, je krijgt wat aan het wand? Ja, ik draaide de sluis even dicht, sluisdwarren even dicht. Want die staan niet open. Want je bent net degene die de sluizen betjent, zeg maar. Ik heb zelf betjeningssluizen. Dus daar is net een sluiswachter of zo bij. Dus ik fiets het even om. En dan kom ik hier toevallig. Nou, ik denk maar die dwarren maar even dicht. Nou, ik dacht maar die pet, misschien jij jou er wel bij. Ja. Zo vroeger dan, ik ben grouwster. En ze hadden allemaal in grauw die hier een schipperspet op. Nou. Ja? Maar die zou je amper meer. Dus ik dacht, laat ik nou eens een schipperspet opzetten. Dan past het weer een beetje in het oude beeld van het dorp. Heb je zelf ook skipper West? Nee, ik heb wel Schotse skippers in de familie. Maar ik heb zelfs een mooie sloep om mij te singelen en te tuffen. Wat zit er nou op die pet? Dat heeft niks met skipperwezen te krijgen. Nee, er zit een elandkop zit erop. Wij komen eigenlijk in Scandinavië en dus de jongste zoon die went er. Dus heb ik dit erop niet. Is dat een oude pet? Ja, hij is net zo nijmeer, kan je wel zien. Hij had zijn beste tijd gehad. Kijk nou wat snijden. Oh, dit is de duister kapet. Ja, die hoor ik nooit op, ja. Maar wat deze haast te min wordt, dan moet er maar een naaien op. Ja. Wat zien dan? Wat zien? Ja, goeie. Goeie.